Dames en heren, wat leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe Minecraft video, daar zijn we weer. En ja hoor, het is gewoon kerst, het is gewoon kerst. En kerst betekent natuurlijk maar één ding, lekker samenkomen, lekker samen zijn. Oh nee, wacht, dat mag niet met corona. Maar in Minecraft mag het wel, dus vandaag ga ik samen zijn met andere mensen, maar ze hebben het niet door. Want ik ga mensen pranken, yes. De perfecte ultieme kerstgedachte natuurlijk, mensen in de maling nemen. Nee, de reden waarom ik dit wil doen, en check trouwens dit, we hebben de kisten geüpdate in de server, dus we hebben nu hele vette kerstkisten. Heel erg cool. Nee, maar de reden waarom ik wil pranken is omdat ik echt dagelijks in de server de vraag krijg van Harm, zit je me nou weer te pranken, blablabla, er zijn hier ineens 10 skeletons, bla bla bla. En ik ben gewoon even lekker casual aan het spelen. En zoveel mensen denken steeds dat ik hun prank. Omdat ik natuurlijk op de vorige server heel vaak geprankt heb. Dus vandaag wil ik het gaan doen. Omdat mensen er steeds om vragen, soort van. Dan ga ik het ook doen. Dus ik ga even lekker in finish mode. Hartstikke mooi. En laten we even beginnen bij Team Rood. Hartstikke top. Yo, sorry dat ik deze video onderbreek. Maar deze video wordt gesponsord door Raid Shadow Legends. Zieke champions? Check. Moeilijke bosses? Check. Miljoenen spelers? Check! Raid speelt zich af in een strijd die al duizenden jaren bezig is. Je vecht tegen allerlei verschillende wezens. Gebruik mijn link in de beschrijving om Raid op je telefoon te downloaden of op je PC. Wat ik persoonlijk heel erg vet vind aan dit spel is dat je het maar blijft spelen. Als je namelijk bij een bepaald gedeelte niet verder komt, dan blijf je maar spelen om dat deel te halen. En dat is zo vet aan dit spel. En het spel is ook super gedetailleerd in alles. Je kan bijvoorbeeld ook champions summonen in de tavern. En wow, kijk, ik zit bij de kerstboom. Ik zit hier naast Sir Nicholas, Ryan Beast en Frostbringer. Hey, jongens. Hoi. Deze maand heeft Raid de allergrootste update ooit. Het main event is namelijk Doom Tower met 120 verschillende verdiepingen. Hier moet je allemaal verschillende challenges doen en 12 bosses verslaan. En daarnaast komen er ook 14 nieuwe champions uit in de game. Dus dat is ook heel erg vet natuurlijk. Als je een voorsprong in het spel wil hebben, klik dan op de link in de beschrijving. En als je een nieuwe speler bent, dan krijg je gratis de 4 Champion Bulwark. 50 gems, een XP booster, wat energy refills en zelfs een Ancient Shard. Al deze leuke dingen wachten hier op jou, dus check het zeker. Deze rewards zijn maar 30 dagen te krijgen, dus wees er snel bij. Klik op de link in de beschrijving. En wie weet zie ik jou in de game. Mijn naam is trouwens HarmNL. We gaan verder met de video, let's go. Oké, ik ga ook even in game mode. Dat mag voor deze prank, mag het, want ik moet natuurlijk iets kunnen inspannen. Er zijn op dit moment 100 mensen online. En we gaan gelijk iemand pranken. We gaan beginnen met Johnny, onze grote vriend Johnny. Johnny, kijk, daar is die Johnny. Als je nog 2 seconden langer afk staat, dan ga ik je bannen. Haha, jij krijgt een ban. Oké, hij staat afk, zo te zien. Maar wie weet is iets in zijn inventory aan het doen. Dat kan natuurlijk ook. Sorry, ik moet stoppen. Ik heb nog gedaan. Dus nog veel plezier. Vergeet niet de koeien, hè. Inderdaad. Niet vergeten, hè. Hij heeft niks door, jongens. Hij heeft helemaal niks door. Oké, okay, wat gaan we even bij hem uithalen? Oeh, wacht. Ik kan zijn hele vorm. Kan ik wel voor zijn neus veranderen? Oh, dat vind ik een goeie. Wacht, we kunnen hier wel iets van carrots plaatsen of zo. In plaats van dit weed. Maar kijk, het ding is nu even. Als ik het weghak, gaat hij opkijken. Dat is een beetje het dingetje nu. Oh, hij is weg. Hij is weg. Hij is gekikt. Hij is sowieso gekikt voor inactivity. Oké, oké, oké. Wat we kunnen doen, we kunnen deze vorm gaan we even vervangen nu. Dus weet je wat, dat gaan we ook gelijk even doen. Zo, en dan gaan we hier even leuke carrots voor plaatsen. Zo, let's go. Daar gaan we dan. Ik ga alles vol plaatsen hier. Hij stond dus afk en hij is dus daarom automatisch gekikt. Maar ik denk dat hij zo weer in gaat loggen. Zo, oké. Okay, we hebben bijna alles gefixt. Ik moet alleen even dit fixen. Zo, die even. En heb jij lekkere carrots voor kerst? Al, wat leuk. Weet je wat, we gaan het ook gelijk even goed doen. Even met boommeel. Had ik deze plantjes moeten plaatsen. Die zijn wel meer toepasselijk voor kerst. Al mooie rode besjes. Ja, ik weet ook niet waarom. Gewoon rood hoort bij kerst, ja. Niet oranje. Maar wacht, ik moet hier niks neergooien. Hij heeft het sowieso door dat hier iets gebeurd is. Hij moet echt zo online komen dat hij denkt van, hè? Hier stond toch weed? Ik hoop eigenlijk dat hij nu zo weer inlogt en dat hij het gelijk ziet. Dat zou echt chill zijn. Zo, nou, dat is gefixt. Hartstikke mooi. Gaan we nog iets achterlaten? Iets van een cadeautje of zo? Gewoon iets met een kerstgedacht. Dat zou kunnen. Maar het mag ook niet te veel opvallen. Ik hoop eigenlijk dat hij zo weer online komt. En dan moet ik eigenlijk gelijk weer naar hem toe tp'en. Ik ga het gewoon een beetje in de gaten houden of je lijn komt. En ondertussen tp'en wij even naar iemand toe die wel wat meer speelt op de server. Namelijk degene met de meeste levels. En dat is White Shark. Kijk, dit gaat gevaarlijk worden, want dit is iemand die heel veel speelt. Die gaat waarschijnlijk heel snel iets doorhebben. Kijk, we kunnen ook deze vorm weer vervangen. Zouden we kunnen doen, maar hij staat hier nu. Dus ik weet niet in hoeverre we dat kunnen doen. Ik kan misschien heel sneaky een carrot plaatsen. Heel sneaky misschien. Oké, okay. Plaats 1 carrot. 1 carrot. Oké, okay, oké, okay, oké. Okay. Boomje, boomje, boomje. Oké, oké. We hebben 2 kerels laten volgroeien. Oké, we pakken er 3. We pakken steeds meer. Hij loopt hier zometeen waarschijnlijk gewoon naartoe. Oh, hij slaat ze allemaal. Hij gaat ze killen. Hij gaat ze killen. Wat doet hij? Wat doet hij? Wat doet hij? Oké, oké, oké.
Oh, hij mag niet hier naartoe kijken. Hij mag hier niet naartoe. Oh, dit is zo eng. Dit is zo eng. Oh, Johnny is weer online. Johnny is weer online. TP Johnny. Even kijken. Heeft hij iets gezegd? Heeft hij iets gezegd? Hij ziet het volgens mij wel, of niet? Hij is weer online, jongens. Hij liep hier al heen. Hij stond hier. Dus hij heeft het 100% gezien. Kijk, we gaan weer naar White Shark. Want hij zat volgens mij weer AFK, deze gozer. Oh, hij is weg. Hij is weg. Hij is weg. Hij is weg. Nee, waarschijnlijk heeft hij het ook niet gezien. Ik denk dat hij er gewoon echt langs is. Wat een beest, trouwens. Check het even. Wauw. Hij ziet echt sick uit, joh. Oké, we kunnen hem nog een keer gaan pranken. Wacht, we kunnen wel iets van de trap slopen. Hij loopt nu naar boven. Hij loopt nu naar boven. Oké, we slopen eentje. We slopen eentje. Gaat hij helemaal naar boven? Kom op, please. Zeg alsjeblieft dat je helemaal naar boven gaat. Nee. Wat doet hij? Wat is hij aan het doen? Oh, joh, ik ben echt met twee dingen tegelijk bezig. Ondertussen ben ik ook die... Heeft hij iets door of zo? Hij staat heel gek stil of zo. Oké, weet je wat? We mappen er nog eentje uit. We maken het iets meer obvious. Wat we ook kunnen doen is juist eentje hier terug. En dus hier eentje weghalen. Oké, wat ik kan doen om hem niet meer AFK te laten staan, is om nu gewoon iets van een zombie te spawnen. Ik denk oprecht wel dat dat kan. Oké, dan doen we net alsof hier een zombie... Oh, hij komt aan. Nevermind. Het is niet nodig, het is niet nodig. En hij ziet het gat. Oh. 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 Hoe komt dat gat daar? Het kan een enemy. Nee, wacht, een enemy pakt geen slaps. Oei. Kijk, hij staat stil. Ik weet niet of hij gelijk iets door zou. Niemand weet namelijk dat ik online ben. Dat is echt top. Hij staat gewoon stil. Oh, hij spam. Hij va. Wat doet hij? Wat doet hij? Dit was niet mijn fout. Dit was niet mijn fout. Hij springt hier gewoon. Waarom springt hij naar beneden? Waarom doe je dat? Iemand heeft een gat in de trap gemaakt. Team kill. Hij wilde eraf springen om te kijken wie dat gedaan heeft. Oké, wacht. Nu gaat hij het derde gat ook vinden. Wacht, we gaan het even reduceren. Waarom zou je erin springen? Waarom doet hij dat? Yo. Oké, straks komt hier een mod. Kijk, ik heb de mods even ingelicht van... Yo, jongens, ik ben even aan het trollen. Waarom zou je erin... Misschien dat hij dan kon zien in zijn feed dat, dat ik hem gekild had. Omdat ik het blok had weggehaald. Maar dat is natuurlijk niet het geval. Hé, maar waarom zou je erin springen? Ik bedoel, come on. Ik bedoel, hij doet nu echt alsof hij een detective is. Er zijn twee gaten in zijn trap. En hij zit echt zo... hoe kan dit? Hoe kan dit? Oké, nou, hij is volgens mij helemaal van zijn apropos. Hij heeft geen idee wat er is gebeurd. Dus weet je wat? We gaan door naar de volgende. Kunnen we nog wel even bij Johnny kijken? Heeft Johnny nog even iets gedaan? Nee, hij zit gewoon lekker te mijnen. Oké, nou top. Ik weet niet of hij zijn vorm ook even gefixt of zo. Goed, doet er niet toe. We gaan nu even naar geel toe. En we gaan even naar een nieuwe speler toe. Azaria. Die is level 0. Volgens mij heeft hij echt net een whitelist. En hij zit hier in zijn mijntje. Oké, chill. Hij staat ook AFK, jongens. Jullie mogen niet AFK staan. Nee, dat mag niet. Oké, we doen even die trap door. Hoort hij dat? Hoort hij niet. Oké. Duidelijk. Wat zit erachter? Wat is dat? Wat zou dit zijn? Oké, deze staat AFK, dus we gaan gelijk door naar de volgende. KR Games. Oh, iedereen zat hier op de spawn te chillen. Wat is dit? Oké, nou, daar gaan we ook niet naartoe. Gaan we naar iemand van level 1. Oh, die staat ook hier. Yay. En die staat ook hier. Yay. Oké, hier staat ook iemand. Oké. Kleine aapje. Oké, hij staat ook gewoon lekker te chillen. Wat is hij er aan het doen? Hij was net nog aan het eten, dus ik denk niet dat hij AFK is. Maar hij is niet bij zijn basis. Dat vind ik een beetje... Beetje jammer. Oké, wat gaan we bij hem... Oh, hij is aan het vissen of niet? Ja. Yeah. Oh, ik dacht even dat hij me zag. Maar hij kan me natuurlijk... Nou, hij kan me niet zien, want ik zit in finish. Oké, ondertussen is die ene gozer van rood aan het zeggen... Yo, ik ben gegrieved. Kom checken. En ik zeg, yo, check niet, alsjeblieft. Want het mag nu niet bekend worden dat ik aan het trollen ben. Oh, hij gaat vissen. Oké. Hij gaat vissen. We gaan even kijken. Oh, we hakken even een blokker. Hij heeft nog niks door. Oh, zou dit zijn huis zijn? Oh, we kunnen wel diamonds boven in de bomen doen. Dat deed ik ook in de vorige server. Kijk, ik denk niet dat ik hem echt kan pranken. Hij loopt gewoon in de buitenwereld de hele tijd. Dus ja, dat is ook lastiger om te doen. Oké, we gaan weer iemand anders toe. En die is aan het mijnen. Kijk, deze kunnen we perfect gaan pranken. Wat kunnen wij even voor hem doen? We kunnen misschien een redstone blok hier neergooien. Oh, want hij is niet... Oh my god! Hij is dood gegaan! Wat gebeurt hier? Ik heb letterlijk... En alles is verbrand. Oh nee, hij is gewoon opgebrand. Carco Games. We tp weer naar hem toe. Oh, dit is zo sad. Alles is opgebrand. Je moet ook niet mijnen. Oh, je moet ook niet zomaar mijnen. En dan, oh nee. Hij was echt weg binnen 2 seconden. Ik heb hem nog... Nou, nu ga ik hem ook gewoon niet meer pranken. Dit is gewoon echt sad. Oké, we zijn nu bij iemand van level 6. En hij heeft tenminste wel armor. Dus ik denk wel dat hij serieus aan het spelen. Hij is sowieso serieus aan het spelen. Je ziet het. Wat nou? Als ik ineens, weet ik veel, wat water hier weg ga hakken. Dat hij in één keer denkt van, hé, waar stroomt dat water ineens vandaan? Bam, ik heb het weg. Oké, nice. Gaat hij dit zien? Dit gaat hij vast zien. Hij komt er nu achter binnen 3, 2, 1 en dan ziet hij het waarschijnlijk. En ik ben benieuwd of hij gelijk het idee heeft dat hij geprankt wordt of niet. Oh, en je ziet het. Hij ziet het. Hé, kan het nou geen Enderman? Dit zou oprecht een Enderman kunnen zijn. Dat zou kunnen. Kijk, hij heeft het dichtgebouwd. Ik denk al dat hij lichtelijk al iets door heeft. Ze moeten oppassen. We kunnen nu letterlijk eentje achter hem weghakken, ja. Ja. Hé, hoe kan dit nou weer?
Dus weer eentje stuk. Oké, wat is hij nu aan het doen? Hij typt nog niks. Oké. En hij ziet het. En wat gaat hij doen? Oh, het wordt weer dichtgebouwd. Ik wil eigenlijk een keer een ronde pranken dat niemand mij door heeft. Dat niemand zegt van, joh, ik word geprankt, bla bla bla. We zouden nu... Oh, ik heb ineens een cactus vast. We zouden nu iemand anders kunnen pranken. Ik ga nu naar Power Jan toe. Power Jan. Oh, elke in het midden. Echt, iedereen is toch... Wat zijn ze aan het doen? Wat zijn jullie allemaal aan het doen? Jongens, ze doen niks. Wat doen ze? Oh, iemand is een drop party aan het doen. Dat was het, ja. Iemand die gooit steeds spulletjes op de grond en iemand pakt het dan op. Oké, we gaan even naar Achterbakse Max. Staat die hier tussen? En die staat ook hier tussen. Oh, iemand is aan het varen. Oké, die kunnen we misschien ook wel goed in de maling nemen. Hij is gewoon een beetje lekker alles aan het ontdekken hier, zo te zien. Alright, alright. Wat als ik ze ineens een boot weghak? Kan dat? Kan dat? Oh, ik heb zijn boot weghakt. Ik heb zijn boot weggehakt. Hij keert gewoon niet. Oké, wacht. Ik kan hier nu achter ineens een boot neer gaan zetten. Zal ik het doen? Boom. Ik zet hier een boot neer. Oh, nee. Oh, joh. Ik dropte mijn zwaard. Wat ben ik weer dom. Ik klik ook zo vaak op Q, hè. Wat is hij aan het doen? Oh, hij heeft iets gevonden hier. Oké. Geen idee wat hij aan het doen is. Vraagt hij ze niet toch van... Hé, wat was trouwens mijn boot gebleven? Die is ineens weg. Oké, jongen. Er staat een boot voor je klaar. En hij gaat erin! Yeah! Hij heeft nog niks gecomment, dus dat is nice. Dat is nice. Oh, wat top. En hij gaat gewoon naar de horizon met zijn nieuwe boot. Want als ik deze ook weghak, zou die dan niet doorhebben? Oké, we laten hem eens... Oh, joh, wat sick. Moet hij wel ontdekken, man? Een schip! Hij vaart langs het schip. Oké, ik heb natuurlijk wel finish, dus ik zie wel door het water heen. Maar zelfs zonder finish zou je dit moeten zien. Oké, wat als ik die dolfijn map onder hem? Kan dat? Even kijken hoor, als ik die nou even een goede tik geef. Oh, en schrik je ervan? Denk je niet van, hè? Hoezo? Nog een keer. Oh, hij is bijna bij de edge. Hij is bijna bij de edge, jongens. Oké, wacht. Als hij tegen de edge gaat aanvaren, dan ga ik zijn boot weer kapot mappen. Dat valt sowieso niet op, denk ik. Oh, hij draait al om. Oké. Oh, als we hem nu eruit mappen, oh, dat zou wel echt sad zijn, hoor. Wacht, ik kan hem eruit mappen en heel snel een boot daarna drop. Oh, nog een boot. Oh, yo! Wat sick! Oké, hier gaat iemand sowieso een Guardian Form bouwen. 100%. Daar staat hij waarschijnlijk ook bij, of niet? Tempel geclaimd. Ja, hoor. Haha, ik wist het. We zijn hem kwijt. Waar is hij? Oh, hij vaart. Hij vaart nog steeds. Weet je wat? We gaan het doen. 3, 2, 1. Let's go. Tik. Tik. En bam. Je boot! Je boot! Pak je boot nou! Waar is zijn boot? Oké, wacht. Die boot moet weer omhoog. Hup, ik gooi hem omhoog. Ja, daar komt zijn boot. En je boot achter je! Je boot! Hij zit hier! Je boot! Je vergeet je boot! Kijk, hij ziet hem. Pak je boot! En hij heeft zijn boot weer terug. Yeah, boy! Oké, nou, ik heb hem genoeg gepest. Laten we weer doorgaan naar de volgende server, oftewel team rood. Of nee, team blauw. Ik moet team blauw nog, natuurlijk. En we zijn bij blauw aangekomen. Helemaal top. Ik ga gelijk naar de nieuwste speler toe. Sven Tuip. Sven Tuip, jongen. Daar is hij, hoor. Oh, en hij is... Oei, ik heb ineens een vis vast. Dat is gek. Waarom heb ik ineens een vis? Dubbeldekker en Sven Tuip zijn beide nieuwe spelers. En ze hebben al diamonds. Oh, wat sick. Oké, wacht. Ik moet ze pranken, jongens. Ik wil ze zijn met z'n tweeën. Dit is ultiem. Dit is ultiem om deze gasten gewoon te pranken. Dit moet gebeuren. Oké, we kunnen water pakken en weet ik veel ergens een waterstroompje langs gooien ineens. Hier, kijk. Op het huis. En weer weg. En ze hebben niks door. Oké, wat doen ze hier binnen? Wat zijn jullie hier aan het doen? Wat zijn jullie hier nou aan het doen, jongens? Ze hadden echt letterlijk niks door dat er ineens allemaal water in hun beest zat. Oké, wat we hier ook kunnen doen. Misschien hier in de mijn. Gewoon random water. Hup, één water source. Als ze toevallig de mijnen lopen. Weet je wat, we doen er nog één. Zo, hoppakee. Nou, we hebben twee water geplaatst. Oké, wacht, ik pak wat form ground. En dan gaan we hier gewoon met form ground plaatsen. Hup. Zo van, heb jij die form geplaatst? Oké, gewoon met form ground. Kaboom. Oh, hier staat sowieso een farm. Oh, gaan we de carrot prank weer doen? We gaan de carrot prank weer doen. Carrot. Let's go. Let's go. Want we plaatsen een paar carrots ertussen. Bone meal. Oké, een paar carrots. Ja, die carrot. Oh, die carrot. Oké, er zitten wat carrots tussen. Ik denk niet dat ze dit gelijk gaan zien. Oké, ze staan hier nog steeds. Wacht, wat we kunnen doen is misschien een zombie spawn. Oh, wacht, die farm ground gaat allemaal weg. Oké, nou, dat boeit ook niks. Dan ga ik alles inzetten op die carrot farm nu. Ik hoop echt dat ze dit zien. Want ik denk, het zijn natuurlijk nieuwe spelers. De kans dat ze geen carrots hebben is heel groot. Oh ja, ik kan eigenlijk nu... Oh, ze hebben de deur dicht gedaan. Dat is echt jammer. Die white shark in Team Rood is nog steeds bezig met die trap. Yo, wie heeft de trap kapot gemaakt? Oh, wauw. Er missen twee houten... Hij vindt het water. Oh, ik doe de deur open. Ziet hij het? Hij heeft het water 100% gezien. 100%.
100%. Oh, die White Shark wil eerst een moderator daarna laten kijken. Wauw. Hij wil weten wie... Oké. Wacht, ik ga weer terug. Oh, hij staat er nog steeds. Oh, geweldig. Oké, wat als we hem fixen? Wat als we hem letterlijk fixen? We fixen hem. Ja, dit is de ultieme prank. Dit is de ultieme prank. Hij is gefixt. Hij is gefixt. Nu weet hij niet meer welke het is. Oh, dit is geweldig. Succes ermee, man. Oké, hij ziet het nog niet, want hij is de hele tijd aan het typen. Oh, en hij kijkt. Heb je hem gefixt? En hij ziet het. En nu weet je het niet meer. Oh, hij weet het wel. Dat was hem inderdaad. Oh, no. En nu sloopt hij hem zelf inderdaad. Hij denkt echt van, wat gebeurt hier allemaal? Het chill is, ze zijn met z'n tweeën. Dus hij kan waarschijnlijk denken van, oh ja, dat heeft die Harmpie-dude gedaan. Oké, nu vraagt hij aan een mod om te checken wie hem hiervoor heeft gesloopt. Ja, dit gaat lekker, man. Dit gaat echt lekker. Hij kijkt nu de hele tijd hierna. Dus wat nou als we dit letterlijk voor zijn neus weer dichtmaken? Oeh, het kan. Het kan, maar dan heeft hij 100% door dat hij... Dan valt onze prank waarschijnlijk. Hij moet net even wegkijken. Dan fix ik hem weer. Oké, wat als ik hem... Oh, ja. Oké, hij komt eraan. Oké, misschien dat als hij hier langs loopt, dat ik precies het naast zijn neus kan plaatsen. Dat zou kunnen. Oké, loop eroverheen. Ja, oh, zie je het gat? En boom. Dicht. Oh, hij ziet het. Hij was de hele tijd aan het opletten. Oké, die andere dude, hij liep wel langs die harmpie. Dus hij zou misschien kunnen denken van, hey, wacht eens even. Oké, hij heeft het 100% door. Hij is alweer aan het typen volgens mij. Oh, nee. Hij zegt niks. Oh. En hij heeft hem wel weer opengemaakt. Wacht, als je zo staat, dan zie je... Je ziet het. Ja, je ziet het net in je ooghoek. Oh. Even kijken hoor. Kan je kijken wie hem heeft gesloopt 3 keer voordat ik het deed? Harmpie plaatsen het terug. Ja. Hij gooit het op zijn vriend. Top. Dat is heel nice. Oké, we moeten hem... Ga nou even hier weg. Ga je nou alsjeblieft even weg. Hij blijft hier maar. Joh, wat is dit? Zou ik nu dit gewoon ver voor anderen maken? Nee, dat kan ik niet maken. Oké, ik wil hem gewoon doorpranken. Want hij is gewoon een leuk slachtoffer. Ik vind het gewoon top. Wat we zouden kunnen doen is misschien hier de trap ineens wat... Oh, niet zien. Hij loopt weg. Loop je weg? Oké, hij zag het net niet, die harmpie. En die White Shark weet nu dat harmpie hier weer langsgelopen is. Dus hij gaat waarschijnlijk weer zeggen van, yo, gast, waarom fix je dat steeds? Er moet gecheckt worden wie het gesloopt heeft. Kijk om! Ja, hij ziet het weer! Oh, mooi. Hij wordt nu echt pittig boos waarschijnlijk. Of ze zitten met elkaar in de kal. Ja, hier! Harmpie kap! Oh, dit is perfect. Dit is zo perfect. Hij zegt ook wat. Hij denkt, wat is er nou? Oh, dit is zo mooi. Oh, ze zijn zo boos op elkaar. Nu is het 4 keer. Nice. Oh, wat top. Wat top. Alsjeblieft, loop weer langs. Ja! We hebben het weer gedaan! Oh, dit is zo... Oh, waarom is dit zo grappig? Dit is zo dom. Echt perfecte timing de hele tijd. Nu 5. Oh, hij is zo pissed. Hij is zo pit. Maar puur omdat hij ze net dood viel waarschijnlijk. Anders had hij het gewoon zelf even gemaakt. Oh, joh. Oh, geweldig. Oh, hij loopt weer langs. Ja, nu kijkt hij eraan. Kijk, hij is mad. Oh, hij heeft weer een slap te pakken. Daar ging ik bijna. Haha, even dichtbouwen. Oh, wat top. Oh, er komt nog iemand met een slap. Ja, kijk, hij wil niet dat hij hem dichtbouwt. Ga aan de kant. Ah, wat gebeurt hier? Yo, wat top. Dit is zo mooi. Wacht, we gaan nu andere gaten maken. 100%. Oh, wat top dit. Oh, nog eentje. We slopen er gewoon 2. Dit is zo mooi. Nu is het 6 keer. Oh, wat top. Jongen. Oh, alsjeblieft, kijk goed om je heen. Want die andere... Oh, dit is grappig. Dit is echt grappig. Oh, pas op. Pas op, jongen. Oh, wat gebeurt hier allemaal? Grieven kan wel leuk zijn. Maar dit mag niet. Als je dit bij iemand doet, dan word je geband. Alleen, ik mag dat. Want dit is cool voor een video. Oh! Waarom valt hij er weer? Waarom doe je dat nou? Kom op. Ja, dit is echt dom. Dit is gewoon op... Oh, ik denk dat het hem niks boeit of zo. I don't know. Ik bedoel, waarom zou je eraf springen? Dude. Viv meegaat gemaakt. Even serieus. Ja, gozer. Hoezo? Je staat hier letterlijk voor en je loopt er gewoon in. Voor de 3e keer. 2 gefixt en 3. Nee. Kom op. Hij mag niet... Kijk niet naar boven.
Oh, boom, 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 boom. En die harmpie staat er weer naast. Oh, wacht, hij is weg. Oké, top. Oké, hoe lang blijft het leuk? Op een gegeven moment is het ook wel een beetje zielig. Daar komt hij weer, hoor. Zo'n grote vriend. Die al 3 keer door een gat is gevallen, wat hij echt makkelijk heeft gezien. En het is gefixt, mijn vriend. Ja. Hij kan gewoon zijn ogen niet geloven. Dit is zo grappig. Oké, ik denk wel dat we hem genoeg geprankt hebben. Ik denk dat hij, echt legendes zeggen dat hij na 2 jaar nog steeds hiermee bezig is. Dat hij nog steeds niet weet wie zijn trap gesloopt heeft. Iemand is mijn ziekenhuis aan het doodmaken en dan weer niet opvallen. Oké, ja, het is nu tijd om te gaan. Het is nu mooi. Maar hoe zou hem aan het doodmaken? Ik bedoel, come on man, je had het echt wel 10 keer gezien. Ja, oké, we kunnen het nog even doen. Oké, we kunnen ook hier een sign plaatsen. Trap defect of zo, zoiets. Oké. Trap. Nee, ze zien het. Oh my god. Oh my god. Ze zien het. Nee. Wacht, zien ze als ik dit ding update? Ja, ze doen spring af. Ja, ik durf nu niks. Oké, ze zien de sign af. Ze zien natuurlijk niet wat erop staat. Oké. Trap defect. Pas op. Nu hebben ze het 100% door. 100%. We kunnen hiervoor wel weer een gat maken. Nee, dan hebben ze denk ik sowieso door. Kijk, hij komt weer. Oké, dit gaat mooi worden. Ja, ik zit nu te denken om alsnog eentje te slopen. Maar dan lijkt het echt een prank. Kijk, als ik het nu dichtlaat en hij ziet gewoon dat bordje. Dan kan hij misschien nog zoiets denken van, hé, wat is dit? En nu ziet hij het. Oh nee, dit is jammer dat die skeleton hier staat. Want dan denkt hij sowieso dat die skeleton is ingespannen. Maar die is daadwerkelijk niet ingespannen. Kijk, ik denk dat hij nu misschien wel een vermoeden heeft dat hij geprankt wordt. Ik denk het eigenlijk wel. Oké, we gaan nog één iemand van blauw even pranken. Hij zegt nu ook weer, iemand is mij aan het team killen. Oh, mooi. Ik vind het mooi. Fijne kerst, man. Is dat ook iemand? Barkie op hip. Jij bent niet Barkie, man. We kunnen hem ook even gaan pranken. Maar hij is ook AFK, zo te zien. Ik doe de deur open. Hij heeft het niet door. Oké. Volgens mij hoor je dat ook niet. Als iemand te fan zit en iets doet. Ja, volgens mij hoort hij dat niet. Als hij zo weer kijkt, dan ziet hij wel dat de deur open staat. Okay, wat als we hier een zombie spawnen? Hier kunnen we even een zombie spawnen. Oh, hij beweegt. Oké, even mijn plan. Oh. Ja, die had je dicht gedaan, hè? Jij weet zeker dat je hebt dicht gedaan. Oké, we gaan hem pranken. Oh, wat is dit? Waar loopt hij naartoe? Oh, hij loopt weer terug. Oh shit, ik moest de deur eigenlijk open doen nu. Dat is jammer. Ik had de deur. Oh, wat doet hij? Waarom loop je heen en weer? En hij gaat open. En de deur is open. Wat doet hij? Ik snap echt niet wat mensen doen. Sommige mensen die lopen gewoon rondjes in de sub. Oh, mooi man. Oké, hij ziet het niet. Hij ziet niet dat ze deur open. Wacht, we kunnen nu beide deuren open doen. Oh, hij ziet die toch wel. Je ziet het, hè? Je ziet het. Oké, weet je wat? Dan doen we die ook nog even open. Lekker boompje hakken. Oké, wacht, we hakken 1 blok weg. Hé, wat gek. Hé, er zit nog 1 blok, maar... Oh, gelukkig. Ik dacht al, hakt hij nou het laatste blok niet? Maar dat hakt hij zeker. Oké, top. En de deur is dan open. Hij heeft niks door. Waar zijn de deuren ineens? Hé? Wat gek. Deuren dicht. De deuren staan dicht. Oh, die White Shark zegt van... Ja, ik zag jou slopen. Oh, wat mooi. Dit is zo mooi. Haha. Ik heb niks gesloopt, zegt hij. Oh, wat top. Straks zorg ik voor een vriendenruzie. Is ook niet de bedoeling. Oh. En hij is weer open en dicht. En hij is weer open. Haha. Het is open en dicht. Wauw. Oh, sick of mine trouwens. Het ziet er best wel nice uit. Oh, het is een enchanting room. Oké, we gaan even voor de genade klappen bij deze gozer. Weet je wat? Ik plaats hier gewoon even 2 blokken. Zo. Hoppakee. Zou die dat doorhebben? Dit moet je doorhebben. Ik dacht al, wat? Dit heb je toch al door? En ineens 2, hè? Waar komen die 2 blokken vandaan? Oké, we gaan hem nu maximaal pranken. Zou die nu al iets door? Ik weet het niet. Hij heeft nu in ieder geval door dat er iets aan de hand is. Gaan we het hier ook doen? Oké, wacht. We kunnen dat hier ook doen. Zo. Oké, hij heeft niks door. Er zitten 2 blokken boven je. Hij ziet het niet. Ziet hij het wel? Zo. Ze zitten er weer. Ho. Huh. Huh. En ondertussen nog steeds in de chat. Harmpie, waarom zou ik je willen killen? I like that. I really like that. Oh, hij bouwt het nu helemaal dicht. Hij heeft zoiets van, weet je wat? Ik vind het wel een mooie stijl zo. Het is sick. Hij ziet het gewoon niet. Weet je wat, we plaatsen dit vol. Maak er 1 ingang van. Zo, boom. Wacht, we kunnen hier zometeen ook een deur in zetten. Een door. Even kijken hoor. Deze deur heeft hij natuurlijk de beurtje deuren. We zetten er gewoon een deur in. Dit is zo'n domme prank dit. Oh, en hij gaat het zien. Hij ziet het niet! Nee, achter je! Ja, hij loopt er gewoon langs! Oké, deuren stonden weer open. Je had ze dicht gedaan, hè? Als je goed hebt onthouden, je had ze dicht gedaan. Ja, ik denk dat hij dit gewoon niet onthoudt of zo. Dat hij steeds zegt van, oh ja, de deuren staan weer dicht. Dat is gewoon... Het is ook best wel logisch. Ik bedoel, wie zou erop letten? En weer naar buiten. Je had ze open laten staan, hè? En ze staan nu weer... Boom! Zijn weer aangepast. Nog een boompje kappen, let's go. 1, 2. We hakken 2 weg. Zal hij door hebben? Hij heeft niks door. Oké, we hakken nu gewoon... Weet je wat? We hakken deze boom gewoon helemaal weg, joh. Zo. Boom. Alleen het eerste blok is nog over. Nice. En ik zet hier gewoon een deur in. Kan dat? Ja, ik heb een deur in. Nee.
Oh nee. Nee, zijn ex is stuk. Oh, hij heeft nog een. Yes. Hij heeft een backup eentje. Nice. Okay, we zetten de deur erin. We hebben hem namelijk geprankt met alle. Oh nee, kom op. Pak alsjeblieft ook even een andere. Hup, deur erin. Boom. Ja. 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 En hij ziet nu een deur. Oh, wat mooi. Wat mooi, wat mooi. Hij denkt echt van. Wat? Wat gebeurt hier? Oké, nog een deur, nog een deur. Zo, een deur. Oh, wat mooi. Kunnen we nog eentje plaatsen? Kunnen we nog eentje doen? Nee, is te laat, is te laat. Ah, hij ziet een deur. Oh, mooi. Oké, deze hoog, hoog in de boom. Zo, een deur hoog in de boom. Dit is zo dom, dit is echt zo dom. Hij ziet het niet, hij ziet het niet. Hak die ook nog even, please. Hier heb ik ook nog eentje. Ja, hier zit ook nog een deur. Hij ziet het niet! Oh ja, je deuren zitten weer open, hè, terwijl je ze dicht had gedaan. En dicht. Hij ziet het gewoon niet. Nou jongens, ik heb hem genoeg geprankt. Ik denk oprecht dat hij gewoon niks doorgaat hebben, deze gast. Hij is gewoon lekker bezig. Hij is gewoon lekker aan het grinden. En dan moet je gewoon waarderen. Oh ja, hij liep weer naar beneden. Hij liep weer naar beneden. Oh, ja, ik tp'de weer terug. Ik wist dat hij naar beneden ging. Hij ziet het gewoon niet. Waarom zie je dit nou niet? Oké, nou, doet er niet toe. Hij komt er vanzelf achter. In ieder geval jongens, fijne kerstdagen. Maak er iets moois van. Hou je natuurlijk aan de coronaregels. Erg belangrijk. En er is natuurlijk tot eind dit jaar 20% korting op de shop. Dus wil je iets kopen? Iets van een rank of een whitelist? Het kan nu. Je hebt 20% korting. Voor de rest van dit jaar. Dat zijn nog een paar dagen dus. In ieder geval bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Dikke doei. Dikke later.